ik vind het een soort slapstick. En Engeland zijn ze altijd, door de jaren heen, hebben ze altijd geweldige slapsticks gemaakt waar ik echt om kon lachen. En ja, hier moet ik soms om lachen en soms dan denken, ja, dan krijg je tranen van in de ogen wat ze allemaal beslissen of willen besluiten. Dus het is onnavolgbaar in dat opzicht. Hoe hard de Brexit de voetbalwereld gaat raken, is nog onduidelijk. Dat hangt af van welke regels gaan gelden. Bij VVV Venlo liggen ze er nog niet wakker van, al is manager voetbalzaken Stan Valckx op de hoogte van mogelijke consequenties. Of een Brexit op 31 oktober dat al voor dit seizoen heeft? Nee, want voor dit seizoen is alles geregeld. Mocht er een harde Brexit komen, dan zijn de Engelse spelers in ieder geval tot het einde van dit seizoen wel speelgerechtigd. Maar richting de toekomst zal dat best wel wat invloeden hebben. En ik denk als je persoonlijk naar onze club kijkt, dan heeft het voor VVV misschien wel wat negatieve invloed. Omdat er veel jonge Engelse spelers worden aangeboden, vanuit Engeland uiteraard. Vaak betalen de uitlenende clubs ook tot wel 80% en soms wel 100% van de desbetreffende speler. Dus mochten die spelers dan niet EU-status hebben, dat zou betekenen dat die spelers voor ons in principe niet meer haalbaar zijn. Dus dan valt er een aantal buitenkantjes voor ons zullen dan wegvallen. Eén van die buitenkantjes is de Engelsman Lee Cattermole. Hij komt deze zomer over van Sunderland. Hoe kijkt hij naar de politieke situatie van zijn eigen land? Yeah, it's hard to follow, isn't it? It's been going on for a long time and there's a lot of information keeps coming out, but I find it hard to follow. But we have talks with friends, but it's never a discussion I particularly enjoy. My vote at the time was to remain. Yeah. But obviously it's not the case, and we have to. Looks like we're going to have to live with that, and then see what the consequences are now, and see how things change. I always lived and was part of an international business we were part of. I was always playing with guys from different countries in the EU and outside of that as well, and I just felt, for me, I enjoyed them relationships as well. And but obviously the reasons go on and on why the country made this decision. But for me, it's going to be interesting now to see where we go with it. Want kan VVV na de Brexit Cattermole nog wel behouden? Een niet-EU-speler moet namelijk een hoger salaris verdienen dan een EU-speler. De VVV is niet in staat om zulke hoge salarissen te betalen. En doordat Ajax nu zoveel niet-EU-spelers heeft en ook zoveel hoge salarissen betaalt, zal het niet-EU-salaris de komende jaren waarschijnlijk nog hoger gaan worden dan het nu is. Nu is het €438.000 bruto voor een speler boven de 20 jaar. Dus dat kunnen ze bij ons niet verdienen. Nee. Vooralsnog lijkt de Brexit alleen maar nadelen te hebben voor een club als VVV. Er zullen minder Britse voetballers worden aangeboden en degene die toch komt, moet waarschijnlijk een werkvergunning bemachtigen. Toch ziet Valckx een lichtpuntje. Een voordeel zou zijn dat de Engelse clubs spelers onder 18 jaar niet meer op kunnen halen in Nederland. Dus dat zou betekenen dat de Nederlandse jongens wat langer in een Nederlandse opleiding kunnen blijven. Het nadeel zou zijn dat inderdaad Engelse spelers met een Engels paspoort, dat die als niet-EU-speler worden bestempeld. En laat ik zo zeggen, als dat een jaar geleden was gebeurd, met een harde Brexit, dan hadden de Engelse spelers, die eigenlijk per direct een werkvergunning moeten hebben, anders had hij niet mogen meespelen. Voor Valckx zit er niks anders op dan afwachten wat er in Groot-Brittannië gaat gebeuren. Ook voor Cattermole is de toekomst nog een onbeschreven blad. I think a lot of guys probably won't realise the effect it'll have. Obviously I'm aware because I'm here, and if I was to come back next year or maybe the year after, whatever, I'm assuming it's going to be a slightly different process. So it's something I'm aware of, but again, I don't know until the outcome actually happens and in place how long it takes to come into effect.